Na een soort hele hobbyprojecten en net uitpakte dromen, zoeken wij nou om inspiratie bij een oor. Want de oor kan mogelijk dat, wat wij nog net kennen. Maar als die oor alleen is, hoe jouwt die dan haar of zijn talent terug? Wij binnen Eva en Michael. En wij komen met camera en microfoon oer de drompel. Op ziek naar talenten die wij zelfs net ha. Wij binnen nieuwsgierig. En benijd binnen we ek. Eerst wat ik elke dag doe is, is 's morgens zorgen voor de kinderen. En dan begin ik meestal tussen 8:30, 9 met mijn werk. En dat gaat tot 1 of 5 tussen 5 en half 6 door. En dan eten maken. Ja. Tijden wou ik liever dat het altijd avond is. Omdat er dan kom je geen mensen tegen en dan ben je weer alleen. Alles is rustig, alles slaapt, niks kan gebeuren op dat moment in de nacht dan. Overdag denk je, wat gaat er nu gebeuren? Welke instantie gaat bellen? Wie wil geld van jou? Ja, dus overdag vond ik het stresserig. En 's nachts vond ik het lekker rustig. Het weer staat 's nachts stil. En dat was voor mij dan ook stil. Dan kon ik me... Zo, je zet het gewoon op. Oh, ja. Je kan ook 2 tegelijk hoor. Nee joh, hou op. Ik heb ook een opleiding gedaan voor weddingplannen. En heb je die al afgerond? Ja, maar ik moet nog een stagebruiloft. En dat was net in de corona. Dus ik moet nu nog een stagebruiloft en dan krijg je me. Maar voor de rest heb ik alles al... Heel mooi. Ja. Dus je bent eigenlijk nog op zoek naar een bruiloft? Ja, nu. Ja. Maar het moet van A tot Z. Ja, 8 mensen, 1 hond. Er komt 1 iemand in een vrij grote rolstoel. Ja? Het is op de begane grond. Ja? Dus dat is denk ik alles praktisch. Mm-hmm. Ja, we gaan dus... 1 iemand maakt het eten. Ja, Jamie maakt het eten. Dus dat is wel fijner dat we gewoon een ronde tafel, want dat verbind je. Want als je de ronde tafel gebruiken, waar iedereen elkaar kan zien. Ja, heel eventjes hè. Stel je voor dat ik nu dit doe. Wat denk jij dan? Nee, dat moet wel een beetje... Kijk, want die druiven moet je bijvoorbeeld... Je moet wel een beetje een structuur in zien te vinden. Ja, dan wil je dit in het midden. Mm-hmm. En deze die maakt het dan soort van af. Als assistent nog. Als assistent? Ja, dat begrijp ik. Jij. Oh, met z'n tweeën. Ja, ik dacht dat iedereen moest. Sorry. Nee joh, we gaan gewoon. Kijk, deze is wel kapot gedaan, dus Ja. Ik kan nog wel eentje erbij. Ja? Je hebt het allemaal in 1 gekregen. Ja. Kijk, Ik loop heb maar het mee. gewoon. Met de tafelzetting. Er is geen ronde tafel. Nee, eentje. Eén, Ja, dat is te klein. Ja? Voor ons allemaal. Dan Ja. doen we gewoon 2 toch in het midden. Deze 2, zo 4. Ja. Kijk, die mensen die me zouden kennen, die zeggen, nou, je was toch nooit alleen.
Dus dat is ook zo. Ik was nooit alleen. Ik had altijd mensen om me heen. En ik had vriendinnen. Maar alleen, ik dacht van... Ja, het was ook een stukje schaamte, maar ook een beetje van... Ja, je moet mensen niet lastigvallen met jouw problemen. Dat was ook mijn ding. Van oké, ik wil sterk zijn. Ik wil niet degene zijn die... Ik wil niet de slachtoffer zijn. Er is altijd een oplossing. Ook is er geen oplossing, is er een oplossing. De oplossing is dan accepteren dat er geen oplossing is. Dus de toekomst is voor mij nou geen probleem. Echt niet. Hey. Hey Jamie. Nice to meet you. Hallo. Hoi. Dit is Renaline. Oh, dit is Jamie. Ja. Hi. Hi. Hey Bella. Ken je de camera nog? Ja, precies. Ja, dit is Renaline. Hi. Hoi. Tineke. Hoi. Tineke. Ik heb van Tineke geleerd hoe ik Bella dus mooi kan trimmen. Ja. Prachtig, ja. Oh, I just started. Oh, you just put it. Ah. Oh my god, you hold up for it. Yeah. You're prepared. Like this one is like a Filipata. Ja. Weet je dat ik hier nog nooit geweest ben? Goeiedag, goeiedag. Als je hobby je werk wordt, dan wordt het ineens heel anders. Ja, dat is weer anders. Dan moet je dit ook even High Dat moet vast goed komen, want ik kwam ook de keuken in en ik zoek een plekje, schuif aan. Wherever you want to sit. Zoek lekker een plekje. Wherever you want to sit. Ik heb al in ieder geval zetel naast me, dus goed. Je mag ook. Dat moet ook. Halen we het? Dat Ja, een beetje zo. Ja, dat wordt heel lastig dit. Mijn droom is door middel van kickboxles te geven mensen zichzelf verzekerder te laten maken. Nou, ik zou graag met personen en dan in het bos en dan gewoon waarin je opkomt schilderen. Ik droom van hele grote evenementen te kunnen organiseren in de toekomst. My dream is to have my own restaurant in the future because that's my passion and I love to share what I love to do. Mijn droom zou dan wezen dat ik een ander hond in nood wil helpen en wil trimmen. Ik hoop dat ik de dagbesteding kan blijven organiseren en daar DJ-lessen kan blijven geven. Gewoon zo hard als je komt. Er is altijd een oplossing. Zelfs als er geen oplossing is de oplossing te accepteren dat er geen oplossing is. Inspireren toch Tineke, Jasper, Jamie, Robin Janneke en Renaline. Kunnen wij nou te gerren wat meer doen als jeder. Alles moet bij. Dit is mijn grootste vriend van de hele aflevering. Ben ik Ik heb geen flauw benul. Mag jij, even kijken, Jasper, doe jij dan zo Robin?